Wie zit er hier in mijn klas? Wie is hier een flinke jongen die mij eens wil vertellen die hier in mijn klas zit? Ik zie geen flinke jongens. Zie flinke of meisjes? Tony, is het juist? Weet jij wie ik ben? Nee. Ik ben professor Globino. Jij lijkt me professor Globino. Kan Tony mij eens vertellen wat jij in mijn ontdekklas zit te doen? De speler. Ik vraag het aan Tony. Tony, nee? Wat hebben jullie hier gedaan? Andy. Dat weet ik niet. Tanden poetsen. Ja. Tanden poetsen. Tanden gepoetst, laat het zien. Kijk. Laten zien welke tanden zien. Ja, laat het zien. Ik ga eventjes. Allah, zal ik eens laten zien. Hola. Over. Ik ben de professor Globino en dit is mijn ontdekklas. Mijn ontdekklas, ik woon hier. Ja, maar is uw bed, meneer? Mijn bed, die is daar. En sluit ik hier op de... En dit is mijn bad. En wat heb jij poetsen? Oké, mijn tanden worden elke dag 3 keer gepoetst. Met mijn... Ik maak die... Ja, ik heb dat zelf gemaakt. Ja, maar ik maak dat ook voor mij. Dus dit is een ontdekklas. Wat kan je allemaal doen in die ontdekklas? Alles, dat is juist. Hier kan je alles doen. Je kan hier kijken naar de informatie over het weer, over het water. Kijken naar de sterren als je 's nachts komt. Zo, hup. Je kan hier zoeken op de computer. Je kan hier alles. Alles wat je maar kan denken om te ontdekken. Ja. Is jou ontdekken wat de tafels gemaakt zijn? Nee. Weet je wat professor Globino niet graag heeft? Kinderen gaan gewoon binnenkomen. Kinderen die zomaar in deze klas komen. Ik heb een assistent nodig. Normaal een assistent die woont daar boven op die mast daar. Daar. Ik ga eens roepen, hè. Sinterklaas, bye-bye. Waar is de zoeken? Wie kent die Tuka? Ja. Ja, hij is een Zeg eens, een vogel. Die zit daar in die mast voor mij te helpen, maar hè. Ik heb nog een andere assistent. Wie? Klop. Kloop! Hallo! Ik vind Knoop niet. Knoop en Tuka zijn niet. Ze zijn weg. Wie wil er mij de knappen? En jij bent met professor Globino aan het lachen. Er staat een zon in uw plaats. Dat is speciaal.
zie dat je in de ontdekklas ook kan doen. We kunnen ook, wat? Een hamer. Met een hamertje werken. Kloppen. Ja, inderdaad. Dus in de ontdekklas kan je alles doen. Zolang jullie echte uitvinders zullen zijn. Nee, dat gaat niet worden. Ik wel. Dat zullen we nog wel zien. Meneer, dat zijn grote haren. Ik ga niet terug naar beneden, want in de kelder zijn er daar nog allemaal proefjes met water, met gassen. En ik moet daar eens eventjes gaan kijken dat daar niks op was, hè, want anders hebben we een probleem. Goed? Dat zeggen jullie Ik niet. hoop dat jullie hier de klas heel netjes houden. En ik hoop dat jullie terug gaan zien als echte